gemeente Emmen hebben we veel bijzondere plekken. Oude, maar ook jonge gebouwen, landschappen en andere plekken, zoals de Wilmsbo aan het Schonebekerdiep, het Van Goghuis in Nieuw-Amsterdam en het Raadhuisplein in Emmen. Deze zijn nu terug te vinden op de erfgoedkaart. Samen met inwoners is bepaald welke plekken nu te zien zijn op de kaart. We hebben dit pand aangedragen voor de erfgoedkaart, omdat het belangrijk is voor de geschiedenis van het dorp Erica. In 1878 is er een gebouw op deze plek neergezet dat nu verborgen is, als het ware, in dit gebouw. Het is een van de vier gebouwen om de brug in Erica, die met elkaar een beeldbepalend dorpsgezicht vormen. Ik vind het leuk om in een monumentaal pand te wonen. Ik vind de historische waarde van belang. En ik vind het ook belangrijk dat het bewaard blijft. En ik vind het altijd heel leuk om te weten wat het verhaal achter zo'n pand is. Daarom vind ik het mooi dat het op de erfgoedkaart staat. Naast deze kaart is er nu ook een digitaal erfgoedportaal. Op hierkomjijweg.nl vindt u allerlei informatie over het erfgoed in de gemeente Emmen. Bijvoorbeeld met foto's, aanzichtkaarten, verhalen en video's. Zo bewaren we online de geschiedenis van onze regio. Op Hier Kom Je Weg tref je een ontzettend grote hoeveelheid foto's aan, verhalen, videofragmenten en gesproken fragmenten van mensen en van gebouwen en gebieden in de gemeente Emmen. Op het moment dat je geïnteresseerd bent in de achtergrond van jezelf en je familie, dan tref je op Hier Kom Je Weg een ontzettend grote hoeveelheid informatie aan. De erfgoedbeleidskaart op gemeente.emmen.nl/erfgoed en de website hierkomjijweg.nl zijn nooit af. Er kunnen nog veel meer bijzondere plekken bij. Wil jij weten welke bijzondere plekken in de gemeente Emmen jij nog kunt ontdekken? Ga dan snel naar gemeente.emmen.nl/erfgoed. En mis je informatie? Dan horen we het graag.